Pokken. Ja, het is jammer. Het is, we wisten dat die kans er wel in zat, natuurlijk. Maar het is, doordat het juridisch nou blijkbaar mag, wil nog niet zeggen dat het een goed plan is. De omwonenden vinden dit geen goed plan om meerdere redenen. Omdat we verwachten dat er eigenlijk een aantal grote problemen komen. Het belangrijkste is eigenlijk dat er heel veel geluidsoverlast in de hele buurt gaat komen. Hier achter ons voor de ontsluitingsweg naar die railterminal toe. Maar zeker voor de mensen die dichter bij de terminal zelf wonen dan ik. Echt het stapelen van de containers en het toeteren van vrachtauto's elke keer als er een container opgeladen of neergezet moet worden. Verantwoordelijk gedeputeerde Helga Witjes laat het volgende weten. Deze positieve uitspraak is een belangrijke mijlpaal, want daarmee ligt de railterminal ruimtelijk vast. En kunnen we de aanbesteding voor de aanleg en exploitatie van de railterminal Gelderland definitief afronden. We verwachten in het eerste kwartaal tot een gunning te komen, zodat de RTG kan worden aangelegd. Het is eigenlijk alleen nog maar het plan goedgekeurd door de Raad van State voor de inpassing van de terminal, maar er moet nog van alles gebeuren. Er moet sowieso nog een flinke dot geld bij. Om de aansluiting van de Betuwe-route op het RTG mogelijk te maken. Dat zit nu nog niet in de begroting en die is al 65,5 miljoen euro. Dus dit project wordt echt mega duur en gaat ten koste van allerlei andere dingen in de provincie. Ondanks het besluit van de Hoge Raad heeft Koos nog altijd hoop. Eigenlijk wel, want er zijn eigenlijk maar twee partijen die het echt willen. Dat is de VVD en het CDA in de provincie. En een heleboel andere partijen zijn tegen. SP heeft ons heel goed geholpen ook bij de organisatie van Over Betuwe Over Belast. Een aantal andere partijen zijn ook al vanaf het begin tegen. Ook zelfs BBB, die nu de grootste fractie in de Staten is zwaar tegen. Maar heeft zich laten overhalen door VVD om daarmee in de coalitie te kunnen komen. Op zich niet zo raar, want je moet nou een keer een coalitie vormen en dan moet je geven en nemen. Maar ja, echt fijn is het allemaal niet.